Dit is de podcast van Omroep Friesland. Pietcast. We moesten... Zie je erop even rennen, Piet? Of, Ja, gewoon hier op papier. Ja, oké. Piet Paulusma, Wim Brons. Dan wil je op papier rennen. Nou, dat is een mooi stukje papier. Zeker. En wanneer van de elektriciteit? Je mist horen meer. Denk je misthoorn? Dat is een enorme discussie geweest in Haas. Of die misthoorn door moest, ja of nee. En zo'n aantal jaren in Lien hebben ze besloten om die misthoorn voor te hebben. Want hier te volle waai. Oh, een beetje kenmerkend lood. Een beetje jammer, net. Een beetje wat hebben we van. Ja, Schipje komt erbij, nou, een beetje je thuis, Ja. je mist, Ja. je baken. Romantiek, man. Ik vond het ook wel. ja, wij vonden dat ik wel sneu dat die misthoorn hem ophoudt. Ja, Ja, dat was wel wat. Maar hij stiert er nog heel tijd, maar nu is hij echt klaar. nou, de hoorn is al een tijd lang voort. Die bleunen zit men net, maar nu is alles voort wat er mooi We onver hebben toen nog wel eens geprobeerd van met een wat comité en weet ik veel wat, om dat ding dan toch terug te krijgen. En toen hebben ze er hier een beetje op gegooid dat dan allemaal, maar nu is het echt over. Maar er stiert nog een compressor zeker, of net? Is dat het... Ik weet niet wat dat geweest is. Het zit eruit als een lucht... Er lijkt een motor met nog weer een generator erachter, dus een soort noodstroom of zo denk ik, ik heb geen idee. Ja, het zou. Dat hij het altijd doet. Ja, dat is het altijd doet, ja. Bij half was de mutsest. Ja, allemaal niet te veel, hoor, dat is toch. Nee, dat is niet het deel. Nou, Succes! succes. De misthoorn van Haas. Ja. Hoe lang is hij al uit? Ja, al een aantal jaren. Maar dat kon nog. Neemt u al de trapje of best of van de guidepaadjes? Hoe heet het? Dan doe ik even officieel, oké? Ik neem de oude paard wel even. Hoi. Er zijn speciale Twitter-accounts die volgen je al hier van dit soort guidepaadjes. Oh. Ik kan zien waar de officiële route is en waar mensen in de bocht afsnijden. Ja. We zijn in Haas, De Haas op papier. in de Willemshaven, voor de nieuwe Pietcast. Het is eigenlijk een beetje een tussentrog Pietcast, wat mij betreft Piet. Want Ja, ik moet het is- eigenlijk... Ja? We moeten nog niks verder, maar de winterversissing het opnemen. Ja. Maar deze er maar even tussen getrokken. Ja. Het is mooi waar hier van de winter in Haas. Het is echt eindeloos geweldig. Ja, toch? rustig waar. We hoeven geen rekening te houden met wien helemaal niet. Heel mooi. Die winterversissing, daar wordt deze man ontsleutelen. Die komt tot het einde van de mannen. Ja, die komt tot eind van de mannen. Ik ga ervan uit dat het een stevige winter wordt. Dat wel. Dat Ja. kist al wel zezen. Ja. Oké. En hoe komt het nog bij te storen? Het meidje bij de patroon van de Simmerau, is dat het idee? Vanaf het vorige jaar rond de nou. Oké. Juist. We bij oktober en november wel heel belangrijk zijn. September, oktober, november. Oké. Dus het tekent een no uit eigenlijk. Ja, het is hem nou Wat hij wat betreft. betekent. Ja. Oké. En een stevige winter? En dat, Ja, hoe vier kinkt die ontfutselen? Wat kinkt die nou, ontfutselen? nee, dat is het enige was mijn vissenkist. Stevige winter. Oh, dat is een vliegtuigje. Ik denk, Ja. wat is dat hè? Heel dat zandskip. Ja. Zit de middengolf. Ja, mingolf. Ja. Wat zit erop? Wat ziet er allemaal weer op? Ja. Radio. Radio. Waddenzee had je erop zitten? Ja, En daarna, Waddenzee. ja, nou, maar ze doen het al je te keren volgens mij. En dan Ja. is enkel, dat is even, dat wordt mijn Engelse zenders te keren, toch? Ja, Maar ja, ik ben wel zijn radioman. En ik zeg, oh, ik heb mijn maar bril nog. het is natuurlijk zo, als voor hen wie het net in de tijd van het schip Veronica, dat soort dingen, wie dit ding wie net mogelijk. Maar nu is het gewoon mogelijk. Dat ze gewoon in het wetter. Hier in de territoriale wateren Ja, bedoel je? territoriale ja, dus wateren. gewoon een vergunning. Ja. Maar voor de humor en voor de goede sfeer varen ze nog wel eens uit volgens mij. Ja, een enkele keer. Voor het zeezender gevoel. Ja. Maar ik moet zeggen, in de middengolf, daar luister ik niet meer naar, maar eerlijk. Hij is ook Nee. middengolf nog wel eens om? Nee. Ik heb met de vier, hè? Ik luister het Timburg via internet, van alles en al wat. Ja. Ik in de auto. En ik heb DHB Plus. Oh, ik Dat is dat dacht, soort. vond hij dat? Ja, het valt ze nu naar wat voort. Oh, Dus we gauw eens even dat ze geen ontvangst, maar oké. voor dat niveau. Nou ja, dan was het Het is de vervanging van FM, FM. de broadcast. Ja. Nou ja, goed. Ja, goed. Ik kan heel technisch verhalen horen, maar via internet vind ik verrekte praktisch eerlijk zijn. Omdat maar goed, dat wordt ook heel meer geïntegreerd in autosystemen en zo natuurlijk. Ja. Het is toch ook in de auto, hè, denk ik. Even waarom naar de waar. Ja, wat is er met waar? Dat moet ik daar vreden, joh. Nou ja, wat is er nog gewoon met het waar? En dan met name het klimaat. En dat Ja, is dan weer, ja. dat is dan natuurlijk, we hadden het erover hebben, we hebben het er vaker over, maar nou, deze week is het natuurlijk weer heel dol. Glasgow. Ja. Ja. Dus wat is? Het is een klimaattop die in ieder geval één ding bereikt had, nota. Ja. Dat is de ontbossing.
die willen ze een halt roepen in 2030. Ja. En daar ben ik een dikke voorstander van. Want ik heb van de weekend nog eens even 80 keer een lezing bij Rijkswaterstaat. Ik denk, ja jongens, we hebben door de opwarming van aarde, we hebben door stikstof, we hebben door methaan, we hebben door CO2, we hebben door... Maar de meesten moeten het nog wel valsig kennen. Ja. En als dan, wat ik heel belangrijk vind, is de ontbossing. Wat ik heel belangrijk vind, is het plastic in de oceaan. En een aantal andere zaken hebben je net zoveel invloed op, want het maakt het hele beraad van. Wij als Nederland kennen het net al in. Nee, dan is de discussie over CO2 omlegen. Ja, maar ja, als de eerste die rapporten heen lezen, dat zullen wij nooit meer oprijden. Die CO2 naar beneden op tijd van wat we al hier betocht hebben. Dus, het mat, zegt ze jongens. ja, het mat, maar dan, en dat het nog net gebeurt, wat dan? Ja, nou ja, daar is die verschillende scenario's ben er wel van bekend, dacht ik. Ja, nee, daar ben nog niet scenario's van bekend, maar die scenario's met al die nog bier worden. Het is al hier in de toekomst, het is al hier bereiken op de toekomst. Ja, dat is weer. Wat ik nog altijd... Dan was er een hutterholling dat de CO2 omleeg helpen worden kan. Nou, net in die mate wanneer men... Nee, dat was maar zo. Nee. En wist je wat het is? Ik heb een rapport gelezen nog altijd van een jongetje 89. Dat ging over de opwarming van de aarde. Daar hebben ze verteld dat die temperatuur in 12 tot 4 graden omheen ging zo in 2040 of 2050. Ja. En daar is maar daar komt uiteindelijk al uit voort dat de ontbossing heel belangrijk is. Ja, nou ja, die heli, dat ben natuurlijke CO2-verwijderaars, ik bezig toch? Ja. Ja. En daar komt uit naar voren dat milieu, luchtversmarking, ja, daar hebben we het mooi, al die gassen en alle toestanden hebben we het erover. Ja, maar Maar er komt ook in naar voren dat het al die aannames binnen in de rapporten met berekeningen op ja, maar dat is toch altijd zo. Als je een takkenvoorspelling doet op welk gebied dan ook, dan mag je toch van bepaalde cijfers en bepaalde... Ja, nee, maar dat wil ik al je constanten, keurig berekenen. Ja. En ik maak die zeggen dat ik, dat rapport vind ik een heel waardevol rapport, want daar heb ik me vanaf dat moment om vasthouden. En dat het aardige liek aan de nota. Okay. En wat ze daar zijn, ik hoor de zeespiegelstijging, dat die behoorlijk snel ging zo. Nou, dat heb ik altijd ontwiefelen. Maar dat ging dan weer omheen, want ik get ik sneller dan van hen. Ja. En dat komt natuurlijk toch het smelten van al die van de gletsjers, van de ijskappen en geen maar terug. Want al het ijs wat boven het wetter uitkomt, je houdt extra wetter. Maar goed, we jaren natuurlijk deze week ontzettend vol de roer. En ik tak een week ook, want die conferentie die door het 2 weken. Ja. Dus ik heb nog een podcast mooi gedaan van die 2 weken. Even de conclusies op mijn rietje zetten. Ja. Dan zal ik je vertellen wat die conclusies worden. Ja. De ontbossing zal slagen. Dat hebben deze links. Oké, nou ja, dus ze hebben daar een commitment van maken. Het is alleen nog weer boterzacht, maar goed. In principe hebben al die landen zijn van, goh, we zullen die ontbossing weer ombrengen. We zullen bos gewoon planten. Ja. Ik heb altijd gezegd, als je ontbossing doet, met je van diezelfde oppervlakte bos weer omplanten. Nou, ja. Dat is een belangrijk punt voor die hele klimaattop. Ja. Nou is de vraag hoe de rest van de klimaattop komt te zien. Ja. Nou, dat CO2, dat hel je gewoon net. Dat met de hele wereld, maar dat dagelijks van. Wij als Nederland kennen het net minder, wij als Europa kennen het net minder. Nee, dat is natuurlijk altijd het argument. En bij ons ben je wel achter bij de normen. Ja. Daar is er een hurrel in, eigenlijk, al met al. Ja, ik denk dat die ontbossing het allereerste is en de CO2. Maar wist, dus ik denk net dat het nou is, dat is echt bij mijn algemene. Ik natuurlijk lees ik er wel een soort door, maar ik ben hier zeker geen deskundige. Maar ik heb wel het idee dat die hele omwenteling eigenlijk uiteindelijk net centraal plak vindt. Hè? Dat die net onstuurd wordt door een masterplan, zodat ze dat proberen te ontwikkelen. Dat moet ze wel proberen, dat vind ik wel. Maar ik heb het idee dat dadelijk toch alweer initiatieven en bedrijfsmatige ontwikkelingen die ineens heel snel gaan. Als het nou juist met de zonnepanelen. Ja. Dat soort, sommige dingen die kunnen hun ineens exponentieel, nou exponentieel, dat komt uit de neus uit, die verband met de COVID. Ja. Maar als die ineens juist, dat is aardig geleerd, Aaron, dus helemaal dood. Nee, maar dat bepaalde technieken exponentieel de wereld veroveren. Dus ja, misschien ben ik wel een soort, hoop ik op een soort techno-revolutie. Ben ik een techno-optimist. Ja, hoop ik dat wij wat meer kennen dan wat we nou zien. Maar dus moderne technologieën. Ja.
Ja, dus meer toch elektrificatie en dat het uiteindelijk al green opwekt wordt en dat we daarmee dan toch doelen bereiken kunnen. Ja, maar zo zag je alles green op de, als je naar Azië. Als je naar Azië, dan ben er al 200 nog wat van die kolencentrales binnen. Ja, dat is zo. Aan de andere kant, in China hoeven ze net zo volle rekening te houden met wat een Wiemoe niet achtertuin krijgt. Hè? Dat is gewoon een centraal bewind. Er is weinig inspraak. Dat snap ik. Dat soort dingen kunnen er niet eens heel snel gaan. Dat kan ik heel snel gaan. Dat ging het nou goed deze top houden. Dus dan gaan we naar de top even. Maar ze binnen net de Chinezen volgens mij. Nee, hier, dat is alweer. Nou goed. Maar ja, goed, dan heeft er wat een hurde holly, maar we zullen toch matten, denk ik. Hoe zei ze dan ja. En als dat nog net lukt, wat is dan die idee erover? Mijn idee is erover dat er in ieder geval hoe sprutsen wordt om te zien hoe wij alles wat meer in goede banen leiden kunnen. Dat het besef er komt. De ontbossing vind ik het eerste goede resultaat ervan. Net zoals het is boetezacht. Ja. Hallo. Maar het is er wel en dat is al positief. Ja. En als dan just naar CO2, dan zal er wat uitkomen. Ja. Maar het zal net genau wezen. Maar dus daar zit toch eigenlijk best een beetje dubbel in. De heeft er een hurde holly in, maar tegelijkertijd hoofd op het goeie daarin. Ja. Oké. Dat mag ik wel hebben, maar de realiteit net is tegen. Ja. Oké, dus we hinken al hier op 2 gedachten misschien. Ja, we hinken al hier wat. Nou, weet ik net. Ik denk dat er een heel soort organisaties binnen die op 1 gedachte hinken. En dat is het resultaat. Maar ik zeg ook altijd, we zullen het net al je slagje. Het zullen het al je slagje. We kennen het waarom nou hinder en mijn. Nee, zeker net. En de aarde, de wereld zelf, de natuur op deze wereld, zal zich ook aanpassen. Die zal zich aanpassen aan alles wat gebeurt, met milieu, met klimaatverandering. En misschien pakt die ieder dat nog wel beter op als wij. Oké, ja. De hoofd op mechanismen die de tij keren, bij wijze van spreken. Nee, want ieder is zo mooi in. Ik bedoel, er komt een hele vegetatie voor in Nederland als voor hen. Je hebt door de vogels, je hebt door alles en al wat verandert van alles onder invloed van de opwarming van ieder. Ja. Dan komt natuurlijk nog altijd dat discussiepunt. Is die opwarming dan een gevolg van alles wat we toch om in de mensen? Of is het natuurlijk, of is het dit of dat? Ja, die discussies is te horen. Ja, do beweert al, of do zeist, sorry, dat een deel van de opwarming altijd al wie. Maar het is toch wel zo dat er al 50 jaar extreem veel harder stegen is terug uw stad doen. Ja, ik maak die even zeggen. Daar je graag vooruit. Maar die even zeggen, er is een interview van mij te zien met Erik op Omroep Friesland televisie en dan de opname. Wie ik de eerste die begon met de opwarming. En dat is ik zo. Ja. En ik heb de eerste extreme waarsituaties daar rondaan bedeeld. En dat was toen al hier ontkend. Ja. Maar dan hebben we het er al over. Nou hebben we het er al over. Even waarom naar het waar van nou dan? Dus ik weet wel dat die opwarming er is. Er is een natuurlijk stukje opwarming. Als je nog in de ijstijd zit, dan zien we weer mooie dikke wintertruien en een sneeuwroen en een ijsje om in zijn. Is dat echt warm of net? Jekker hoor en alles. Ja, nee, ik ren nog. Lekker, mooi. Maar ja? Er is natuurlijk, en wij als mensen, wat we toch op deze verhaal, we hebben het eruit, we smijten het in de loft, we doen van alles mee. Dat heeft natuurlijk invloed. Ja, zeker. Dus dat ontken ik net. Nee. Mooi. Ik ontken de opwarming net, dat is duidelijk te zien. En het film. Ja, helder. Ik denk dat we na deze simmer, nou, zei het inderdaad terecht, de simmers weet ik al duidelijk. Maar deze simmer wie wel een beetje de ultieme wake-up call, heb ik het idee, voor een soort mensen. Maar, Wat jezelf dan betreft, maar al die waarsextremen, dan begin je er nog eens even nooit te denken. Nog even waarom naar de jest. We kennen net een 4 fruitje in de winter, daar hebben we het correct even horen. Dat hebben we vooral in de volgende Pietcast. Ja. Ik heb nou een beetje, dit is te warm, liep het mij. Nee? We zitten hier om bij de halve graden in, dat is prima. Dat is normaal? Ja, van november is dat, van deze tijd is dat normaal. Halve 10, halve 12 vind ik normale temperatuur. En welk normaal hebben we het dan over? Oer, halve graden. Ja, nee, mooi. Halve graden is het gemiddelde wat we hebben in deze tijd van die buurt. Maar dan wie dat in Jotje Santig Heksa of weer dat zo'n 2000 zei, ik neem maar wat. Nee, dat is daar ronderen bij wat omheen komen. Oké, precies. Ja, dat is juist dan alle staties. Ja, oké. Ja. Maar goed, het is net extreem nou. Het is prachtig waar, maar het is net extreem qua temperatuur. Nee. We hebben, en voor de komende tijd, we nemen dit nou voor het weekend op, maar dit weekend is het nogal een beetje
Rijn een hele giet, heb ik het idee. En wat 12 graden. En, het zou mij beneden hoe deze man het vierde is dood. Dat is mijn just. Nou, deze man in november. En zo het wel zijn kennen. We hebben natuurlijk straks weer eens even wat. We hebben nu weer wat meer depressie-invloeden. Er komen wat betere dagen achterom straks. Temperaturen al bij 12 graden. En ik kan soms ook nog wel eens even wat heger uitvallen. En dat is een veerboot, hè? Die doet het nog wel, hè? Ja, dat is geen. Nee, maar dat is natuurlijk mooi geloot. Geen misthoorn, hè? Veerboot. Nee, oké. Nou ja, het is ook een soort misthoorn, Ja, toch? klopt. Dan een mobiele. Ja. Maar dat terzijde. Maar ik verwacht je dat deze mannen nog wel wat hegere temperaturen brengen zo. Nog En geen wol. Ja. Oké. Maar ik dat wij de eerste sneeuw nog voor krijgen, deze mannen. Oké. Ik moet mijn winterband nog hebben. Ja, Maar mag ik dat nog doen eigenlijk? Ik twijfel er wel eens wat Ja, aan. je hebt het maar zelf weten. Weer technisch gesproken. Ja, Ja, weer technisch is november natuurlijk een man om een winterband erom te zetten. precies. Nou, dan zit ik de garageman in België. Nou, dat wel. Mooi. Nou ja, dan de winter hebben we die zullen we net al te vier op fruitje. En nog wat warmere temperaturen, zei het. Is het warm? Ja, we zijn wat kouder. Nou, zo samenwijzen dat deze november mannen dus een keer nog een echte novemberstorm oplevert. We hebben nog 3 weken, dus kijk, dat nog 2 weken, 2 hele weken, dat laat stagje. Oké. Wij noteren, Piet. Dus dat wil zeggen, de eerste weer te sneeuw op, de eerste sneeuw. En nog eens warm. Nou, sterker. En er zijn wat hegere temperaturen, wat halfwegs zien. Dat is de keervetting van de komende 3 weken. En, Ja. dan moeten we er weer met de volgende aflevering. En Zit dan weer door, hè? duiken we in de winter. Ja, wij hebben het dan doen. Bedankt.